Geachte aanwezigen, best publiek. Wat gezellig dat jullie hier zijn, of ja in dit geval, dat ik hier ben eigenlijk. Ik dacht, als we niet zomaar naar buiten kunnen om de lente te zien en te beleven, dan moet ik die lente maar naar jullie komen brengen. Als de blaadjes weer gaan groeien aan de bomen, als de bloemetjes weer bloeien in de tuin, als de lammetjes weer springen en de vogeltjes weer zingen, is het lente, oh wat fijn. Nu doen we het nog een keer, maar steek dan eerst even je linkerarm in de lucht. Ja, die uit. Oké, en zwaai maar mee. Als de blaadjes weer gaan groeien aan de bomen, als de bloemetjes weer bloeien in de tuin, als de lammetjes weer springen en de vogeltjes weer zingen, is het lente, oh wat fijn. Ja, is het lente, oh wat fijn. Kijk, zo, het begin is gemaakt. Dank u wel, dank u wel. Ja, nou, normaal gezien dan trek ik door Nederland en België met kindervoorstellingen, interactief. Die speel ik in theaters, op festivals, bij scholen. Ja, sinds de coronamaatregelen ingegaan zijn, is mijn agenda met één klap helemaal schoongeveegd tot maanden vooruit. Dus ik zat ineens zonder werk als het ware, zat ik thuis. En nou, dat heb ik eerst eens eventjes een paar dagen aangezien, eventjes de balans opmaken van oké, hoe moet ik dit nou zien en hoe gaat zich dit ontwikkelen. Maar toen duidelijk werd dat het wel iets van de lange adem zou gaan worden, toen ben ik eens gaan nadenken van hoe kan ik hier nou toch handen en voeten aan geven om niet maandenlang niks te hoeven doen. En toen kwam ik op het idee, iets wat ik eigenlijk al feitelijk een lang gekoesterde wens was, deze bus hierachter, die heb ik een jaar geleden ongeveer, ben ik daartoe overgegaan van een iets kleiner model. En toen had ik al, toen ik deze kocht, van dat is heel gaaf, want ik kan met deze bus, zou ik ook uit de bus kunnen spelen. Nou, en nu kwam dat idee ineens van pas. Dus toen ben ik dat vorm gaan geven en daar een plan omheen gesmeed. En de bus een beetje verbouwd en ingericht. En nu heb ik een volwaardige theaterbus, waarbij ik dus voor de deur een mini voorstellingje kan spelen. En het concept is dus dat ik de afgelopen week heb ik getoerd. En elke dag, was dan wel binnen Zuid-Vlaanderen, elke dag kon je met een paar kernen kon ik geboekt worden. En dan bij de mensen voor de deur de stekker erin en spelen, zeg maar, een kwartier lang. Het gezin hoeft de deur niet werkelijk uit, zeg maar. En ze hebben toch even een uitstapje, eventjes uit de beslommeringen van alle dag. Want er is toch ook best wel wat spanning binnen het huis hier en daar. Omdat ja, iedereen moet zich aanpassen en er zit toch wel op elkaars lip. En dan is het gewoon even iets heel anders tussendoor, even een beetje ontspanning. Vorige week toen was ik aan het nadenken over welke liedjes ik allemaal wilde gaan spelen bij deze mini-lenteshow. En toen bedacht ik ineens, want ik was daar 's avonds in bed over aan het nadenken. Ik was nog niet meteen in slaap, ik lag nog zo'n beetje na te denken. En toen had ik ineens een inval, want ik dacht ineens, hé, dat is grappig. Het Engelse woord voor lente, weet jullie wat dat is? Ja. Spring, precies. En ik dacht, dat is heel leuk, want in het Nederlands betekent spring natuurlijk dit. En dat is wat al die jonge dieren die in de lente geboren worden zo graag doen. Die lammetjes en die kalfjes en die veulentjes, die kunnen van die hele gekke hoge sprongen maken in de wei. En toen dacht ik, daar moet ik wat mee doen. En daar heb ik dus een lied over geschreven. Maar daar heb ik natuurlijk wel nodig dat jullie even gaan staan. Oké. Dat kunnen wij, hè? Ja. En dat lied, dat speel ik op dit instrument hier. Weet je hoe die heet? Dit is een ukulele. Zo. En deze, die gebruik ik er ook bij. Dat is de voettamboerijn. Zo. Kan ik met 2 instrumenten tegelijk muziek maken. Oké. Let op. Want lente in het Engels, dat is spring, spring, spring. De lente is waar ik graag over zing, zing, zing. Over bloemetjes en bijtjes en de vogels leggen eitjes. En de hele wereld maakt een nieuw begin.
Als je naar buiten gaat, dan is het een kabaal, want alle dieren die roepen door elkaar. Nu heb ik jullie ook nodig voor de dierengeluiden. Daar gaan we. Ik hoor een koe. Boe. En een paard. Ik hoor een kip. En een schaap. Yeah. Goed zo. Ik hoor een varken. Een haan die kraait. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. Op de lente gaan we weer. Een lente in het Engels, dat is spring, spring, spring. De lente is waar ik graag over zing, zing, zing. Over bloemetjes en bijtjes en de vogels leggen eitjes. En de hele wereld maakt een nieuw begin. Handen omhoog en klap maar mee. Als je naar buiten gaat, dan is het een kabaal, want alle dieren die roepen door elkaar. En dan gaan we weer. Ik hoor een koe. Boe. En een paard. Ik hoor een kip. En een schaap. Yeah. Ik hoor een varken. Een haan die kraait. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. Oké, we doen het nog 1 keer, maar dan op dubbele snelheid. Lente in het Engels, dat is spring, spring, spring. De lente is waar ik graag over zing, zing, zing. Over bloemetjes en bijtjes en de vogels leggen eitjes. En de hele wereld maakt een nieuw begin. Klap maar mee! Als je naar buiten gaat, dan is het een kabaal, want alle dieren die roepen door elkaar. Ik hoor een koe. Boe. En een paard. Een kip. En een schaap. Yeah. Ik hoor een varken. Een haan die kraait. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. Spring maar mee. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. En nog een keer. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. Ja, dat is hoe het in de lente gaat. Heel goed gedaan. Jullie mogen even gaan zitten. Even een beetje op adem komen. Want het volgende lied, dat is weer met een gewone gitaar. En weet je waar het over gaat? Dat gaat over deze tijd van het jaar, de lente. En dat gaat erover als je dan 's morgens heel vroeg uit je bed komt. Zijn jullie van het uitslapen of zijn jullie altijd vroeg wakker? Uitslapen. Echt waar? Nou, ik ben altijd uit mezelf al heel vroeg wakker. En als je in deze tijd van het jaar zo 5:30, 5:45 uit je bed bent en je gaat dan meteen naar buiten, weet je wat je dan hoort? Dan hoor je het allermooiste concert dat er bestaat. Want op die tijd, vlak voordat de zon opkomt, dan gaan alle vogels samen fluiten. Dat is zo mooi. En zeker nu de laatste tijd er weinig vliegtuigen zijn en niet zoveel auto's rijden, kun je dat extra goed horen. Al die vogels door elkaar. En als je dan buiten staat en je doet je ogen dicht en je snuift de lucht op, dan ruik je vaak ook de bloesem aan de bomen en de struiken. Die zoete geur van die bloemetjes. En dan krijg je zo'n gevoel in je buik. En weet je wat het heet, dat gevoel? Dat zijn de lentekriebels. Als ik naar buiten ga en in de voortuin sta, doe ik mijn ogen dicht en snuif ik diep. Ik ruik de frisse lucht, ik slaak een diepe zucht en de lente zakt al langzaam naar mijn buik. Hang er omhoog en zwaai maar mee. Zijn de lentekriebels, kriebels in mijn buik. Lentekriebels, kriebels in mijn buik. Waar ik ook kijk en wat ik ook ruik. Lentekriebels in mijn buik. Goed zo. Jullie mogen even gaan staan en op de maat meestappen, op je eigen plaats. Kijk hoe de narcis bloeit, kijk hoe de tuinkert groeit, kijk hoe het lammetje al huppelt in de wei. Nee, de wereld leeft weer op, de bomen vol met knoppen. Ik voel me zo geweldig en zo blij. Joehoe! Zijn de lentekriebels, kriebels in mijn buik. Zwaai maar! Lentekriebels, kriebels in mijn buik. Waar ik ook kijk en wat ik ook ruik. Lentekriebels in mijn buik. Maar ik ben nog één ding vergeten te vertellen over de lente. Weet je wat er ook bij de lente hoort?
de liefde. Want heel veel dieren worden in de lente verliefd op elkaar. Maar niet alleen dieren hoor, ook een heleboel mensen. Als ik jou tegenkom, voel ik me oliedom. Word ik verlegen, ga ik zweten, word ik rood. We lopen naast elkaar, ik spat haast uit elkaar. En de wereld was nog nooit zo prachtig mooi. Het zijn de lente, kriebels, kriebels in mijn buik. Lente, kriebels, kriebels in mijn buik. Waar ik ook kijk, en wat ik ook ruik. Waar ik ook kijk, en wat ik ook ruik. Ja, waar ik ook kijk, en wat ik ook ruik. Lente, kriebels in mijn buik. En al die jonge dieren die geboren worden, die moeten natuurlijk ook verzorgd worden, hè? Op de boerderij bijvoorbeeld. Die lammetjes en die veulentjes en die kalfjes en die biggetjes en die kuikentjes. En op de boerderij is het dus heel erg druk in deze tijd van het jaar. Hebben ze ontzettend veel werk te doen. En al dat werk, daar moet je natuurlijk niet op een uur denken van nou, als boer of boerin, nou stop ik ermee hoor, het is te veel werk. Nee, je moet de moed erin houden. En om de moed erin te houden hebben ze een woord dat ze gebruiken op de boerderij. En dat is dit woord. Luister goed. Hotzee. Echt waar, dat doen ze. Hotzee, met zo'n vuist. En dan weten ze van yes, we hebben weer een klusje klaar. Op naar het volgende. Zouden jullie dat ook kunnen? Samen met mij? Dan tel ik tot 3. En dan maak je 1 vuist. En dan roep je hotzee. Dan gaan we hoor. 1, 2, 3. Hotzee. Heel goed, heel goed. Nou moet je dat in het lied straks ook doen. Maar om te weten op welk moment je dat moet doen, heb ik dit ding meegenomen. En dit ding, dat heet een kazoo. En dat is een soort toetertje. Luister maar. En als je dat hebt gehoord, dan doen jullie meteen daarna, hotzee. Oké, ik pak er eventjes mijn voettamboerijn erbij. En die ukulele. Oké, let op, daar gaan we. Ja, die past er mooi bij. En de mondharmonica ook. Laat me horen. Oké, opgelet. Op de boerderij wonen zoveel dieren. Hotzee, het is een drukte van belang. Hotzee, je kunt er altijd wat beleven. Hotzee, op de boerderij is de dag zo om. Hotzee, de boer, die rijdt er op zijn trekker. 's Morgens gaat zijn wekker al heel vroeg. Hij brengt het voer naar alle dieren. Daarna snel het land op met de ploeg. Tussendoor rekt hij zich uit. Doe maar zo. Hij slaakt een diepe zucht. Hij buigt diep door zijn knieën. En springt hoog in de lucht. Spring maar! Op de boerderij wonen zoveel dieren. Hotzee, het is een drukte van belang. Hotzee, je kunt er altijd wat beleven. Hotzee, op de boerderij is de rad zo om. Hotzee, de boerin, die melkt alle koeien. Ze raapt de kippen eitjes uit het hok. Ze schroeft een nieuwe plank op de schuurdeur. En ze loopt een rondje met de geitenbok. Tussendoor rekt zij zich uit. Ze slaakt een diepe zucht. Ze buigt diep door haar knieën. En springt hoog in de lucht. Spring maar! Op de boerderij wonen zoveel dieren. Hotzee, het is een drukte van belang. Hotzee, je kunt er altijd wat beleven. Hotzee, op de boerderij is de dag zo om. Hotzee, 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 hotzee. Goed gedaan, goed gedaan. Kijk, nou zijn die goed opgewarmd voor alweer het laatste liedje. Ja, dankjewel. En bij dat laatste liedje, dan moet je namelijk heel lang, heel hard en heel hoog springen. Ja, en het liedje gaat over zaaien. Over het zaaien van bloemetjes.
Of eigenlijk het zaaien van zaadjes waar dan bloemetjes uit kunnen groeien. En dat gaan we samen doen. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Goed zo. Dus, ik ben blij dat ik op deze manier en iets van inkomsten heb en ook iets kan toevoegen waar op dit moment blijkbaar wel vraag naar is. En daarnaast heb ik het ook zo gedaan dat ik voor gezinnen die aangesloten zijn bij de voedselbank, dat ik hem daar kosteloos voor speel. Omdat, dat zijn natuurlijk ook gezinnen die net als die andere gezinnen met dezelfde problemen te kampen hebben, maar die dan ook nog niet de financiële draagkracht misschien hebben om op zo'n aanbod in te gaan. En op deze manier gelijke monniken, gelijke kappen, zeg maar. 2, 3, springen maar! Ropen, kom! Oké, handen omhoog. Zwaai, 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 kijk ik zaai, zaai, zaai. Met mijn hand de mooiste bloemen. En we gaan strooien. Strooi, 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 het wordt zo mooi, mooi, mooi. Het hele land staat straks in bloei. En schudden maar. Schudden, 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 alles door elkaar. Heb je dat gedaan? Strooien, maar springen! En gaan we zwaaien. Zwaai, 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 kijk ik zaai, zaai, zaai. Met mijn hand de mooiste bloemen. En strooien. Strooi, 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 wordt zo mooi, mooi, mooi. Het hele land staat straks in bloei. Schudden, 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 alles door elkaar. Heb je dat gedaan? Strooien maar en schudden, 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 alles door elkaar. Heb je dat gedaan? Heb je dat gedaan? Heb je dat gedaan? Strooien maar! Dankjewel, dit was het. Applaus jongens. Ook voor jezelf. Woehoe.